Welkom allemaal bij deze algemene reading op het gebied van de liefde voor de maand november nog. Dus een algemene reading, dus niet gekoppeld aan een sterrenbeeld. Ik ga kijken voor wie deze boodschap bedoeld is, welke boodschap eruit wil komen. Ik ga beginnen met de Tea Leaves, universum. Een boodschap voor degene die dit moet horen. Welke tea leaves mogen er uitkomen voor degene die dit mag horen? Daarna zal ik een tarotlegging doen. Nou, er zijn er al een aantal kaarten uitgevlogen. De volgende stapel. Universum. Welke boodschap mag er uitkomen voor degene bij wie dit resoneert? Kan natuurlijk niet voor iedereen resoneren. Dus jullie weten zelf of deze reading voor jullie resoneert of niet. Nou, dat zijn een hele hoop kaarten die eruit zijn gekomen. We hebben de olifant. De olifant spreekt van een lange reis. En dat kan lichamelijk zijn, maar ook mentaal. En uiteindelijk zul je door deze reis wijzer worden. Dus lessen leren. Je zult daar wijzer uitkomen. En dan hebben wij de sprinkhaan. De sprinkhaan spreekt over situaties waar het nodig is om voorzichtig te handelen. Voor de maand november, dan hebben we de kaars. De weg zal jou getoond worden met de kaars. Dus ja, bevind je je in een bepaalde situatie en je weet niet hoe je moet handelen in die bepaalde situatie of hoe het verder gaat, welke keuze je moet maken. De weg zal jou gewezen worden met de kaars. Dan hebben we de carriage. Dit gaat wederom over een reis, fysiek of mentaal. Dus die hebben we al twee keer is die eruit gekomen. Een lange reis hebben we hier en hier hebben we wederom een reis, fysiek of mentaal. Dus deze boodschap, heb ik het idee, is echt voor de mensen die op dit moment ja, in een bepaald soort situatie zitten. Waar je wellicht al langere tijd in zit. En waar jij, ja, wellicht fysiek door beïnvloed wordt of inderdaad mentaal in je hoofd zitten. Dan hebben we de wortel. De wortel is een hele mooie kaart. De wortel is een kaart van kansen. Opportunity or windfall. Dus ja, een bepaalde kans die jou aangeboden wordt. Of iets wat je meezet met windfall. Dan hebben we hier de reiger. Dit kan spreken over een nieuws, over een geboorte of een nieuwe zakelijke ja, mogelijkheid, zakelijke kans. En dan hebben we dus twee kaarten naast elkaar liggen die gaan over een bepaald soort kans, uitdaging, wat jou aangeboden gaat worden in de maand november nog. Dan hebben we vine. Dat is een tak. En dit heeft te maken met het zoeken naar informatie. Informatie die jou verder zal helpen op jouw weg. Dan hebben we de flute. Dit is een teleurstelling in een vriend of in een geliefde. En als laatste hebben we het schild. Het is nodig om jezelf te verdedigen in een bepaalde situatie. Dus we gaan kijken of ik nog een Romance Angel kaart voor jullie eruit kan krijgen. Universum, kunt u mij een boodschap geven voor wat betreft de liefde in de maand november voor degene die dit moet horen. Voor degene voor wie deze boodschap bestemd is. Voor degene die dit moet horen. Liefde en relaties voor de maand november. Welke energie
komt erdoor. Welke boodschap kunt u mij geven voor bij wie dit resoneert? Nou, dat is één kaart uitgekomen. Universum heeft hier nog een kaart. Dat gaat om liefde en relaties voor de maand november. Voor degene bij wie deze reading resoneert. Ja, dankjewel. Drie boodschappen zijn er uitgekomen voor jullie. De eerste is nieuwe liefde. Een nieuwe persoon heeft je aandacht getrokken als het gaat om romantiek. Dan hebben we make the effort. Dus zet de stappen, doe de moeite. Een grote liefde is het waard om de stappen te nemen die nodig zijn in deze situatie. En dan hebben we retreat, jezelf terugtrekken. Het is nu tijd om jezelf terug te trekken uit de wereld. Nieuwe liefde dus ook. Maar voor de mensen inderdaad bij wie dit resoneert, ik heb het gevoel dat jullie inderdaad nog in een bepaalde healing, reis zitten. En dat het een en ander nog afgesloten moet worden met een journey, fysiek of mentaal. Het kan dus ook zijn dat sommigen van jullie letterlijk echt een reis gaan maken. We zullen zien wat de tarot voor boodschap heeft, universum. Laat mij alsjeblieft de juiste kaarten zien als het gaat om liefde en relaties voor de maand november. Liefde en relaties in de maand november. Welke energie voor de maand november? Oh, ja, nog een kaart alsjeblieft. Onder op het dek hebben wij de kelken 6, waterenergie. Schorpioen, kreeft, vissen. Dan als eerste kaart hebben we de schildknaap van pentakels. Aardeenergie, stier, maagd, steenbok. Dan hebben wij de koning van pentakels. Wederom aardeenergie. En we hebben de keizerin. En dit is stier en weegschaal energie. We gaan het verklaren. De kelken 6 is een kaart van... dit kan een kaart zijn die te maken heeft met kinderen of je kindertijd. Dit heeft te maken met terugdenken aan het verleden, aan de goede tijden die je hebt meegemaakt met iemand in het verleden. Dit kan ook spreken van iemand uit je verleden die terugkomt in jouw leven. En dan hebben we de schildknaap van de pentakels. Dit kan te maken hebben met een nieuw project, een nieuwe opleiding die je gaat volgen. Of een, ja, dit kan ook natuurlijk een nieuwe relatie zijn. Je bent op dit moment nog bezig met het uitzoeken van informatie over een betreffende persoon, maar je hebt interesse in iemand. En we hebben hier nieuwe liefde. Een nieuwe persoon heeft jouw romantische gevoelens bij jou opgewekt. En we hebben hier ook de kaart het uitzoeken van informatie. Dus het kan zijn dat jullie inderdaad iemand hebben leren kennen waar je wel interesse in hebt. En op dit moment ben je nog aan het uitzoeken van, ja, waar houdt diegene zich mee bezig? Hoe is deze persoon? Dan hebben wij de koning van pentakels. Het kan zijn dat jullie te maken hebben met een stier, maagd of een steenbok. Iemand die zijn zaakjes goed op orde heeft. Iemand die charismatisch is. Iemand die met zijn beide benen op de grond staat. Gezin en vooral ook financiële stabiliteit is heel belangrijk voor deze persoon. Deze persoon houdt van schoonheid. En het kan ook een goede ouder of man, echtgenoot zijn.
En tevens kan het iemand zijn die inderdaad een goede baan heeft, een leidinggevende functie, een coach is, iemand die kinderen begeleidt op het gebied van sport bijvoorbeeld. En dan hebben we de keizerin. Dus we hebben eigenlijk een koppel op de tafel. De keizerin, stier, weegschaal energie. De keizerin spreekt van groei. Dit is iemand die in haar kracht staat en waarbij ook financiële stabiliteit heel belangrijk is. Iemand ja, die staat voor groei. Dit kan ook iemand zijn die zwanger is. Of het kan zijn, als het jullie energie is, dat jullie een wens hebben, een kinderwens hebben. Dit is een tijd van actie ondernemen. Je dromen laten uitkomen. Creatieve projecten die succesvol zullen zijn. En dit heeft ja, vooral te maken met overvloed en geluk. Succes in alles wat jij wil bereiken. Dus we gaan het verklaren. Waarom ligt hier de kelken 6? Kelken 6. Waarom ligt hier de kelken 6? Kelken 6 kan dus te maken hebben met iemand uit je verleden. Een connectie uit het verleden. Maar het kan ook een connectie zijn uit een vorig leven. Een soulmate connectie. Waarom ligt hier die kelken 6? Kelken 6. Kelken 6. Dan hebben wij de staven 10. Vuurenergie. Ram, leeuw, boogschutter. En we hebben een hele mooie kaart. Het Rad van Fortuin. Het Rad van Fortuin kan staan voor de sterrenbeelden stier, leeuw, waterman en schorpioen. Met deze twee kaarten die de kelken 6 verklaren, heb ik het gevoel dat de kelken 6 is een situatie uit het verleden inderdaad. Iets waarbij jij heel veel lasten hebt ondervonden. In een bepaalde connectie. Die lasten die heb je losgelaten. Je bent met het Rad van Fortuin een nieuwe reis gestart in je leven. Misschien heb je een tijd lang rondgedraaid in cirkels met het Rad van Fortuin. En ja, is het nu tijd voor een nieuwe cyclus in je leven. Dus er is iets beëindigd en iets nieuws gestart. Maar jullie denken inderdaad nog terug... Ja, aan het verleden met deze kaart van de kelken 6. Het Rad van Fortuin is ook een hele spirituele kaart. Dus het universum heeft ook echt daarin geholpen om een einde te brengen aan een bepaalde situatie. En een nieuwe situatie te starten, als het ware. Te bewerkstelligen. Het Rad van Fortuin staat ook voor goed fortuin. Dus geluk en succes in je nieuwe weg die je instaat. Waarom ligt hier de schildknaap van pentakels? Waarom ligt hier de schildknaap van pentakels, universum? Waarom ligt hier die schildknaap van pentakels? Schildknaap van pentakels. Schildknaap van pentakels, universum. Wauw. We hebben de geliefden. Tweelingenergie. En we hebben de magier. Dat zie ik altijd als een ram. Maar ook wel tweelingenergie. Het kan zijn dat jullie te maken hebben met een tweeling. De geliefde spreekt van een keuze in de liefde. Een sterke band tussen twee mensen. Dus, en de magier spreekt van manifesteren. Dus je bent... een liefdesband aan het manifesteren. Dus inderdaad kan het zo zijn dat jullie al iemand hebben leren kennen. En wellicht nog niet, geen relatie hebben, maar dit ben je wel aan het manifesteren. Je wil een nieuw begin maken met die schildknaap van pentakels. Een nieuwe start, iets wat je stabiliteit gaat brengen. Maar je bent nog bezig met het uitzoeken van hoe die persoon precies in elkaar zit...
Wat zijn zijn of haar doelen in haar leven? Waar houdt zij zich mee bezig in zijn of haar leven? En ja, je bent hier toch mee bezig. Manifesteren. Manifesteren, ja, dat is een kaart en ook een hele spirituele kaart. Beide kaarten trouwens. Grote arcana kaarten. Dus grote arcana kaarten staan voor grote veranderingen, grote levensveranderingen. Dus je wil echt met het Rad van Fortuin gewoon een compleet nieuwe start maken. En met de schildknaap van Pentakels begin je bij niets. Dus van onder ga je weer iets nieuws opbouwen. Je denkt wel nog aan het verleden. Dat is de algemene energie van deze reading. En je hebt ook geleerd van al je ervaringen met de staven 10. Want die staven 10, al die 10 staven staan voor ervaringen, voor lessen. Die je geleerd hebt en die je meeneemt op jouw nieuwe reis met het Rad van Fortuin. Ja, en onder op het dek weer de schildknaap van Pentakels, een nieuw begin willen maken met iemand. Maar nog bezig zijn met het bestuderen van de situatie. Koningin van Zwaarden springt eruit. Koningin van Zwaarden is een koningin die zich emotioneel niet uit, zich uit zelfbescherming afgesloten heeft. Iemand die haar hart beschermt, iemand die weet wat ze wil. Door de dingen die ze in haar verleden heeft meegemaakt, weet ze welke keuze zij wil maken. Ze gaat niet zomaar voor het eerste de beste. Dus vandaar dat je ook nog bezig bent met het bestuderen van deze persoon. Waarom ligt hier die koning van Pentakels? En het kan dus zijn dat jullie inderdaad bezig zijn met het bestuderen van een koning van Pentakels. Waarom ligt die koning van Pentakels hier? Kan ook jullie eigen energie zijn. Oh, en dan vliegen er meteen 3 kaarten uit. Pentakels 2. Wederom aarde-energie. Kelken 8. Water-energie. En de staven 4, vuurenergie. Dus we hebben hier leeuw, ram, boogschutter, schorpioen, kreeft, vissen en stier, maagd, steenbok. Ter verklaring van de koning van Pentakels. Koning van Pentakels, met de 2 van Pentakels, heeft een keuze moeten maken. Een keuze uit 2. Kan zijn een keuze uit 2 personen, maar dat kan ook zijn een keuze van liefde of carrière. Dus kijk hoe het resoneert. Deze persoon kan ook bezig zijn geweest met veel dingen tegelijk. Met de 2 van Pentakels dus. En werk en carrière. Ambitieus zijn, verder willen groeien. En gezin en familie. En daar is deze persoon van weggelopen met de kelken 8. De kelken 8 is je rug toekeren. En weten dat het nodig is om nu een andere kant in je leven uit te gaan en een beslissing te maken om je om te draaien en iets nieuws te beginnen en je om te draaien, je rug toe te keren naar conflict. En dan hebben we dan de staven 4. De staven 4 kan staan voor je liefdesleven naar een hoger level tillen. Dit kan staan voor verloving, samenwonen, zelfs voor huwelijk. Deze kaart staat ook voor wensen die in vervulling gaan. Iets opbouwen, een nieuwe toekomst opbouwen vanuit niets met de staven 4, maar dit staat echt voor het huis. Het kan ook zijn dat je persoon inderdaad in een relatie zat en deze relatie heeft verlaten. Samenwoonde met iemand en weggelopen is van deze situatie. En nu in zijn kracht komt te staan met de koning van Pentakels. Dit is iemand die weet wat hij wil. Een koning staat in zijn kracht en de koning van Pentakels staat met beide benen op de grond, kan zichzelf financieel redden, heeft daarbij niemand anders nodig, is onafhankelijk als het gaat ook om financiële stabiliteit. Ja, een gezinsman. Het kan zijn dat het jouw energie is en dat je inderdaad graag een nieuwe toekomst wil opbouwen met iemand en dat als een wensvervulling ziet en dat dus ook aan het manifesteren bent, deze persoon in jouw leven. Maar ik heb het gevoel dat
jullie in die energie van de schildknaap van pentakels zitten. Nog bekijken van de situatie, dingen tegen elkaar afwegen. Is dit het? Is dit het niet? Kan ik hier met deze persoon een stabiele toekomst opbouwen? Je bent nog gewoon bezig met dingetjes uit te zoeken. En ik heb het gevoel dat dit jullie persoon is, die koning van pentakels. Kan ook zijn dat jullie daarover twijfelen of deze persoon vrijgezel is of niet met die staven 4 en de pentakels 2. Of deze persoon weggelopen is van een bepaalde situatie. Waarom ligt hier de keizer in? Waarom ligt hier de keizer in? Waarom ligt hier de keizer in? Koning van Kelken. We hebben veel persoonskaarten op de tafel. Waarom ligt hier de keizer in, universum? Waarom ligt hier die keizer in? Zoals ik zei, koning van Kelken. Dat is iemand die heel emotioneel volwassen is. Iemand die heel veel liefde te geven heeft. Ook serieus met een serieus aanbod in de liefde komt. Iemand die ja, gelijkwaardig zijn liefde wil delen in een relatie. Iemand die ja, veel emoties heeft, veel mee heeft gemaakt en daardoor ook emotioneel volwassen is. Dat zei ik al, geloof ik. Iemand die jou kan aanvullen. En de 5 van pentakels. Dit is een energie van het gevoel hebben dat er iets mist in je leven. Of bang zijn dat er financiële problemen zullen komen. Of dat je alleen gelaten bent in een bepaalde situatie. Iemand heeft je alleen gelaten. Je voelt je eenzaam. Je voelt je buitengesloten. Dit kan wederom jullie energie zijn. Op dit moment kan het inderdaad zo zijn dat je een bepaalde situatie hebt verlaten of wil verlaten voor sommigen. Want we hebben hier 2 keer die lange reis, fysiek of mentaal. Maar dit zal jou wijzer laten aan het einde van die reis. En dat hebben we hier ook met die staven 10. Je hebt al die lasten gedragen, maar met de 10 ga je die lasten loslaten. En je hebt geleerd van al die 10 staven, van al die ervaringen, van al die lessen die je op je reis hebt meegemaakt. Nou, in ieder geval, de weg zal jou gewezen worden met de kaars die hier ligt. En we hebben hier nieuws over een geboorte of een nieuwe kans als het gaat om werk, carrière. Maar met de geboorte inderdaad en de keizerin die hier ligt. De keizerin is op de traditionele kaart zwanger. Dus het kan inderdaad zo zijn dat jullie zwanger graag een gezin willen wensen met deze persoon. Onder het dek hebben we de kaart gerechtigheid. Wederom weegschaal energie. Dus het kan zijn inderdaad, er komt gerechtigheid na een periode van je buitengesloten te hebben gevoeld, eenzaam te hebben gevoeld. Wellicht heeft iemand je verlaten in het verleden en daar heb je van moeten healen met deze lange reis. Je denkt terug nu aan de positieve dingen die je hebt mogen meenemen, die je hebt mogen leren van deze situatie. Het zal niet een hele fijne situatie zijn geweest met al die lasten, maar je hebt er wel van geleerd. En ik heb het gevoel dat jullie met de algemene energie nu op die manier naar jullie verleden kunnen kijken. Van dit was een reis, die is niet voor niks geweest. Ik heb mijn lessen geleerd daaruit en ik ga nu verder. Ik heb het afgesloten en ik ga nu verder en ik kan terugkijken en daar positieve uithalen. Koning van Kelken. Gerechtigheid. Ja, dat is een hele mooie kaart. Er komt gerechtigheid in een bepaalde situatie. In die situatie van je alleen voelen. Je bent toe aan een nieuwe relatie. Je wil weer
liefde. Je wil je emoties delen met die koning van Kelken. En je wil groeien. Je wil een toekomst opbouwen. En met ja, die keizerinkaart is gewoon een hele mooie kaart die hier op de tafel ligt. Dus van de schildknaap van pentakels komen jullie uiteindelijk in die keizerin-energie. De situatie onderzoeken, inderdaad. En ja, uiteindelijk zul je inderdaad kunnen groeien. En niet alleen op het gebied van relaties, maar ook over het algemeen in je leven, heb ik het gevoel, zal er succes komen. Groei, positiviteit. Even kijken. Dan hebben we hier de springhaan. Situaties waarbij het nodig is om voorzichtig te handelen. Waarom ligt hier die springhaan, universum? Welke situaties waarin voorzichtig gehandeld moet worden in de maand november? Situaties waarbij men voorzichtig moet handelen. Waarom ligt die hier? Waarom ligt die springhaan hier op de tafel? De keizer. Dus we hebben de keizer en de keizerin op de tafel. En we hebben nog een koning. En dat is wederom de koning van pentakels. Dus met de keizer hebben we ramenergie. En we hebben de koning van pentakels nu twee keer op de tafel liggen. Dus dat heeft te maken met de persoon die hier ligt. De persoon waarvan jij wellicht... niet weet of hij of zij weg is gelopen van een bepaalde situatie. Kan ook zijn dat jullie bezig waren met te veel dingen. En daarvan weg zijn gelopen. Weggelopen bent van ja, je verleden. En nu deze persoon als een wensvervulling ziet. Je wil met deze persoon een toekomst opbouwen. Samenwonen. Een gezin stichten wellicht. Maar deze twee kaarten verklaren de springhaan. En dan hebben we de keizer en de koning van pentakels. Beide kunnen dit hele koppige energieën zijn. Het kan zijn dat jullie te maken hebben met twee personen. De keizer kan staan voor een soort vaderfiguur. Iemand die de controle wil houden over een situatie. Dit kan ook één en dezelfde persoon zijn. Want de koning van pentakels en de keizer hebben ook heel veel overeenkomstig. De keizer handelt, ja, heel analytisch is deze persoon. En deze handelt op basis van feiten. En de koning van pentakels is ook weer heel gegrond. Stabiliteit, financiële stabiliteit, gezin is heel belangrijk. Maar het kan ook een heel koppig persoon zijn. En met de keizer hebben we dan ook iemand die controle wil houden over een situatie. Dus het kan zijn inderdaad als jullie met een persoon te maken hebben. Het kan zijn dat jullie te maken hebben met iemand die een hoge functie heeft in zijn baan of in het leven in het algemeen. Een soort baas. Het kunnen dus twee personen zijn. Het kan ook een vaderfiguur zijn van jouzelf. Of jouw persoon is inderdaad een vader, heeft een gezin. En het kan inderdaad zo zijn, ook met deze kaarten die we hier hebben liggen, de Kelken 8, dat je je afvraagt of deze persoon zijn gezin heeft verlaten. Als hij of zij in een relatie zat. En het is dus belangrijk om hierbij voorzichtig te handelen. Dus voor wie dit resoneert,
kan ook zijn dat je voorzichtig moet handelen en inderdaad de situatie goed moet bekijken met die schildknaap van pentakels, omdat dit ook een hele controlerende persoon kan zijn. Wat is dit nieuws van een geboorte? Nieuws van een geboorte. Waarom ligt hier nieuws over een geboorte of een kans op het gebied van carrière? Waarom ligt die kaart de reiger hier? Waarom ligt die reiger hier? Die reiger. Zware 7. Wauw, de koningin van Kelken. Dus we hebben nu de koning en de koningin van Kelken wederom een stijl. Dus ik heb het gevoel dat jullie echt te maken hebben met een soulmate. We hebben hier ook de geliefde op de tafel liggen. Dus het kan zijn dat je inderdaad een hele sterke band gevoeld hebt vanaf het begin dat je deze persoon hebt leren kennen. Ik heb ook het gevoel met die Rad van Fortuin dat deze persoon in jouw leven is gebracht. En met de Kelken 6. Maar we hebben hier de 7 zwaarden. De 7 zwaarden kan een energie zijn van dingen achterhouden. En met, in combinatie met de koningin van Kelken heb ik het gevoel dat de koningin van Kelken op deze kaart is iemand die zijn of haar gevoelens heeft achtergehouden. Zijn of haar emoties niet heeft geuit. Het kan ook te maken hebben met iemand die wellicht zwanger is en dit voor zich heeft gehouden. Dus het kan eruit komen als een verrassing. Het kan zijn dat jullie inderdaad zwanger zijn en dit achterhouden voor iemand niet uiten. En het kan natuurlijk ook te maken hebben met werk, hè? Maar met deze Kelken koningin heb ik meer het gevoel dat het te maken heeft met relaties. In ieder geval worden er emoties achtergehouden. Met deze koningin van Kelken en de zwaarden 7. Het kan ook zijn dat iemand in deze situatie, en dat zal voor een klein gedeelte, een kleine groep misschien zo zijn, emotioneel gemanipuleerd wordt. Dat er iemand een zwangerschap gebruikt om een andere persoon te manipuleren. En het hoeft zelfs niet zo te zijn dat diegene zwanger is, maar het kan ook zo zijn dat diegene doet alsof hij of zij zwanger is, omdat we hier nieuws van een geboorte hebben. Het kan zijn dat je persoon te maken heeft met iemand die, koste wat het kost, deze persoon bij zich wil houden. Wat is die kans of succes wat we hier hebben liggen met de wortel? Waarom ligt die hier, die kans of succes? Ja. Een nieuwe kans inderdaad. Het kan zijn dat jullie daar al een langere tijd op aan het wachten zijn. Dus dit kan ook die nieuwe liefde zijn, die nieuwe relatie zijn. Maar er komt dus inderdaad in de maand november nog een kans. En ja, jullie zijn het zelf aan het manifesteren, heb ik het gevoel. Die staven 4, een wens die je in vervulling wil laten gaan. Waarom ligt hier die 7 zwaarden? Waarom ligt hier die 7 zwaarden? Waarom ligt hier die 7 zwaarden? Zeven zwaarden.
levenswaarde kan spreken van list, van bedrog. En dan komen er twee vuurkaarten uit. Wederom een koningin. Dus ik heb echt het gevoel dat er hier twee vrouwen inderdaad in het spel zijn. En misschien ook twee mannen. We hebben hier zoveel persoonskaarten. Dus het kan zijn dat er inderdaad heel veel mensen in deze situatie van jullie, bij wie dit resoneert, betrokken zijn. Vaderfiguur, moederfiguur hebben we hier met de keizer en de keizerin. We hebben de koning van pentakels twee keer. We hebben nou de koningin van kelken en de koningin van staven. Dus het kan zijn, inderdaad, dit is een hele passionele koningin, de koningin van staven. Iemand die in haar kracht staat. En dan hebben we de staven 9. Alert zijn, opletten, jezelf beschermen. Veel obstakels overkomen, maar niet willen loslaten en niet blijven volhouden. Dus ik heb het gevoel inderdaad dat deze persoon, dit is ook die koningin van kelken. En dit is iemand die niet wil loslaten. Een bepaalde situatie niet wil loslaten en op een emotionele manier probeert om iemand aan zich te binden. En dan hadden we dit als verklaring van nieuws over een geboorte of een nieuwe kans. Dus ik heb het gevoel dat er een bepaalde boodschap gaat komen die niet klopt met de zware 7. Iemand wordt emotioneel gemanipuleerd. Maar het kan ook daadwerkelijk zo zijn dat er iemand zwanger is, omdat we hier de keizerin hebben liggen. Dus dit is wat ik voor jullie heb. Kijk hoe het resoneert. Af en toe, dan zou ik nog een uur verder kunnen gaan met verklaren. Maar dan wordt de video helaas te lang. Ik wil nog één boodschap van de Soul's Journey voor jullie hebben. Ik zie in ieder geval wel dat jullie deze persoon gaan manifesteren. En met de geliefde, er is een keuze gemaakt in de liefde. En met het Rad van Fortuin zul je succes behalen in je leven. Überhaupt of het nou een nieuwe liefdesrelatie is of niet. Maar we hebben hier de koning van kelken en de koningin van kelken. En dat zijn twee hele liefdevolle mensen. En er komt gerechtigheid. Een hele mooie kaart. Gerechtigheid in jullie situatie. Je gaat uit het gevoel komen van alleen zijn. Je buitengesloten voelen. Dus al met al vind ik het wel een hele mooie boodschap. Maar er zijn gewoon dingen inderdaad. Een lange reis die je hebt gedaan. Waar je nog steeds aan terugdenkt. Maar wel op een goede manier. Je weet welke lessen je geleerd hebt. Maar met deze geboorte hier. En ook de kaart van handel voorzichtig. Pas daar dus op. En jullie weten zelf hoe dit in je eigen situatie resoneert. Universum, welke kaart mag ik nog ontvangen voor degene bij wie dit resoneert in november in relaties en liefde? Welke kaart mag ik nog ontvangen? Welke kaart mag er nog uitkomen? Nou, er wil geen boodschap uitkomen. Oh. Vrijheid. I possess the power and the free will to create my own happiness. Ik bezit de kracht en de vrije wil om mijn eigen geluk te creëren. Dat is de kaart, dat is de boodschap, de affirmatie voor de rest van de maand november. Je bezit de kracht en de vrije wil om je eigen geluk te creëren. Dus neem dat vooral mee en dan sluit ik daarmee de reading af. Ik hoop dat jullie het leuk hebben. Ik ben benieuwd bij wie dit resoneert. Mochten jullie mijn video nog niet geliked hebben, dan like. Abonneer je op mijn kanaal. Iedereen die zich al heeft geabonneerd, hartstikke bedankt. En tot de volgende reading. Dag!